Voor de tweede keer is Joert bij de garnalenfabriek in Moddergat de dij van de visserij houden met tal van activiteiten. Hichtepunt wie de onkomst van de garnalen koninginnen op een kotter die te daarna een koer met garnalen oer de dik naar de fabriek brengt. Vroeger waren hier natuurlijk waar de vis oer de dik bracht, een volle legere zeedik. En hij is nu volle heger, dus het werpt nog een extra barrière op. Maar dat is ook de reden waarom wij dan ook symbolisch die garnalen weer oer de dik brengen. Van we zijn er weer, het is er weer. De garnalenvisserij is hier gewichtig van Noord-Eerst-Friesland. Er staan 34 skippen met meer dan 50 viskers. Vertjen je haar een breder maai. Vooral in Peersens en Moddergat, Wierum en nog wat omliggende dorpen is de invloed van de visserij grut. Net een soort mensen weten dat. Peersens Moddergat had geen haven. Het is hier deze hele omjouwing is een zeediek. Maar een prachtig stuk water achter, maar geen haven. Dus als je net naar Lauwerzeer gaat, dan wist je net dat die kotters hierbij waren. De sector stiet er op dit stuit goed voor. Het had een paar hier heel meewijs, ja. Tenminste, net, dan de prijs net goed. Ze zijn vrij leeg, maar ze zijn nu aan de duur kant. Je hebt nou wel wat vet op de botten? Ja, gelukkig wel. Ik kan nou door inschappen, zeg je dan. De reputatie van de garnalenviskers is net altijd lieke goed vanwege klachten over versmarging en belutsen niet bij drugshandel. Van die namen wil de sector heel graag houden en daar wordt alles onder in. Ze visken haast al jaar in UNESCO Werelderfgoed. Daar zijn ze zich ook van bewust. Wees ik met douane. Er zijn ook hele viskenskippen die plastic soep uit zee visken. Dus natuurlijk, de viskers snappen zelf ook wel dat ze onder een vergrootglas lezen. En ik vind dat ze daar fantastisch mee omgaan.